Ik ben de district governor van district 7030. De ABC-eilanden die zijn net 1 januari toegevoegd aan ons district. En ik ben hier, want als district governor heb je, ja, noem het zeggen, de verplichting, de prettige verplichting om alle clubs in je district te bezoeken. We hebben er 71 en Bonaire is dus een van de 71 in het district. Om een beeld te geven aan de gemeenschap die aan het kijken is, wat zijn de taken, de verantwoordelijkheden die vallen onder district governor van Rotary? Ja, de district governor is in feite de vertegenwoordiger van de Rotary International President. Ja, we hebben 539 districten in de wereld. En dus worden elk jaar 539 districtsgovernors benoemd. En als taak heb je om de message, om de boodschap van Rotary International, van de Rotary President, die een thema heeft voor zijn jaar. Dit jaar is het Rotary Making a Difference. In feite moet je die boodschap overbrengen. De goals die hij heeft gezet voor dit jaar moet je overbrengen naar de clubs. Verder moet je contact hebben met de clubs over, laten we zeggen, hoe ze zich... je moet weten wat hun projecten zijn, hoe vibrant ze zijn en in feite welke projecten ze allemaal doen en hoe het met ze gaat in feite. Ja, zo maar kunnen we zeggen gedurende de jaren, laten we zeggen, jaren achter de rug, 2016, 2015, 2014, is er een groei van jaar tot jaar met betrekking tot mensen die echt deelnemen aan wat Rotary organiseert om geld in te zamelen om terug in het gemeenschap te doen. Is er een groei als we praten over cijfers? Als we dus kijken naar het aantal leden, moet ik helaas zeggen dat we min of meer constant zijn gebleven. We hebben dus wel veel leden aangetrokken, maar er zijn ook veel leden vertrokken. Ja? Dat proberen we te veranderen. Er wordt op dit moment veel geïnvesteerd. Wat wel gegroeid is natuurlijk onze efforts om goed te doen voor de community. Om really to make a difference in the community. En heel grote projecten. En het grootste doel dat we hebben nu als Rotary al jaren is het beëindigen, het uitroeien, het verbannen van polio in de wereld. In onze deel van de wereld hier in het Caribisch gebied is het niet zo'n grote issue. Maar er zijn nog een paar landen, 3 landen, Nigeria, Pakistan en Afghanistan. In feite een beetje moeilijk. Landen waarbij het moeilijk is om de mensen te bereiken. Ja, sometimes war zones, ja, zoals Afghanistan. Dat maakt dat we nog niet in geslaagd zijn om polio uit te roeien. Maar we zijn teruggegaan van pakweg 350.000 cases in een jaar naar nu misschien 5-6 cases in een jaar. Dus we zijn heel ver. En met betrekking tot calamiteiten de laatste dagen, zijn maanden bovenin zijn landen, er is een klimaatverandering, het is thema van UNESCO, van United Nations. Ja. Ook voor jullie denk ik belangrijk voor de Rotary Club. Klopt. Goed dat u dat even aanhaalt, want onze Rotary International President heeft met name voor dit jaar de focus ook gelegd op de environment. Hij heeft gezegd, we kunnen ons niet meer, als Rotarians, kunnen ons niet meer onttrekken aan min of meer het feit dat er veranderingen plaatsvinden. Geen goede veranderingen, negatieve veranderingen. En we moeten aandacht daaraan besteden. Hij wil als een teken van taking care of our planet, heeft hij ons gevraagd voor elke Rotarian 1 boom te planten. Ja, als een soort awareness programma naar de wereld, naar de communities, dat we serieus moeten kijken naar de environment.